Kleuraanpassing opties in Photoshop kunnen u helpen om uw digitale foto's er natuurlijker uit te laten zien. Om de kleuren te verbeteren in uw afbeelding, moet u als eerst de afbeelding openen die u wilt corrigeren. Ga naar Image. Selecteer Adjustments en klik vervolgens op Levels. Er verschijnt een dialoogvenster met een diagram van de kleuren. De zwarte driehoek is voor schaduwen. De grijze is voor middentonen en de witte is voor de highlights of hoogtepunten. In het channel drop-down menu kunt u kiezen tussen RGB, rood, groen of blauw. Dit geeft aan als de wijzigingen die u gaat aanbrengen effect zullen hebben op alle kleuren of op maar één kleur. Rood, groen of blauw. Zorg ervoor dat het previewvak aangevinkt is. Kies het kanaal dat u wilt wijzigen en sleep de driehoeken. Het slepen van het zwart driehoekje naar rechts zal de schaduwen in de foto donkerder maken. Het slepen van de witte driehoek naar links zal de highlights in de foto lichter of feller maken. Het slepen van de grijze driehoek naar links zal de middentonen in de foto lichter maken. Het slepen naar rechts zal de middentonen donkerder maken. U bent in staat om de wijzigingen in de afbeelding te zien. Klik enkele keren in de Preview selectievak om uw bewerkte foto te vergelijken met de originele. Als u tevreden bent, kunt u klikken op OK.